Goed, rond de boot hangen aan elke kant een stuurbord en een bakbord hangen 3 stootwielen, fenders heten die. Deze dingen. Die hebben wij in principe gewoon een beetje gefixeerd, vastgehangen. Die kun je zelf verplaatsen. Ze hangen nu redelijk goed verdeeld over de boot. Check eventjes als jullie de boot ergens neerleggen onderweg of die fenders goed hangen en verplaatsen anders, want anders zou er schade aan de boot kunnen ontstaan. Verder, nou, als je de boot vast gaat leggen, dan doe je dat met lijntjes. Hij ligt nu op dit moment met 3 lijntjes vast. We praten aan boord niet over touwtjes, maar over lijntjes. Ik heb hier ook nog eentje. Het praktische bij deze boot is als je gaat aanleggen, is dat je deze middenbolder kunt gebruiken. Dan moet je maar 1 lijntje in eerste instantie nodig. Vaak ben je met z'n tweeën. Als je dan aan het stuurbord aan de rechterkant aanlegt, dan kan degene die niet achter het roer staat de kant op met deze lijn en die trekt dan de boot in het midden naar de kant toe. En daarmee heeft hij het hele schip te pakken. En dan kan rustig de motor uitgezet worden en de voorkant en de achterkant vastgezet worden. Dat is praktisch. Waar je voor de rest heel erg aan moet denken is, als je dan weer wegvaart, is dat alle lijnen in de boot liggen en niet op het voor- of achterdek. Het risico is te groot dat zo'n lijn overboord gaat en in de schroef komt. En dan hebben we een probleem. Dan kan je niet meer varen, maar dat is ook qua veiligheid gevaarlijk, want je bent dan op dat moment onbestuurbaar. Dus dat is wel even iets om in de gaten te houden. Altijd alle lijntjes en touwtjes binnenboord.